Vandaag zijn we bij de loop van de Leidse Rijn. Dit wordt gehouden in De Meer. Dit ligt vlak bij Utrecht. En wij gaan hier de 10 kilometer doen. Ik zie jullie zo. Ik ga het startnummer opzoeken. Tot straks. Nou, we zijn op het veld aangekomen. Ik heb het startnummer binnen, 1224. En ze weten nu al dat ik een topper ben. Nou, dat is toch mooi om te horen. Wij gaan eens even kijken waar alles is en wat hier allemaal te doen is. En we gaan zo ook meteen richting de start. Tot zo! Nou, we hebben de camera op. We gaan richting de startvakken. Het gaat zo beginnen. De 10 kilometer loop van de Leidse Rijn. Prachtig mooi. Hartstikke druk ook. Kijk eens even. Er zijn genoeg mensen. En ik hoop dat jullie genieten van deze video. Wij gaan starten. De klok die aan, ja, sorry, ze zijn gestart. Ja, keurig, oké. De 10 kilometer is weg. En daarna over een kwartiertje de 5 kilometer. Dan is iedereen onderweg, de halve marathon, de 10 kilometer. En over een kwartiertje nog de 5 kilometer. Dank u wel voor de informatie.
a generation of my time. There is nothing we can do. Wat een heerlijke dag weer. Lekker man. Het is zowaar weer 20 graden. En het is heerlijk genieten hier in De Meren, nabij Utrecht. Het is... Hallo! Nou, er wordt weer gezwaaid. Hopelijk subscriben ze ook. Vergeet het even niet jongens. Eventjes subscriben, liken, druk op het belletje. En laat even een comment achter. Want ja... Op een gegeven moment hoop ik mijn werk te kunnen vervangen door dit en 2-3 loopjes per week te gaan doen. Moet eens kijken wat de cadeaus. Nou, het is hier heerlijk zonnig. De hartstikke mooie natuur waar we even langs zijn geweest vanaf het festivalveld. En we gaan nu lekker verder. We hebben bijna de 3 kilometer gehad. We gaan nu op voor de komende kilometers. Volg me maar mee jongens.
like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us, I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us, please don't give up on me. At least give me a try. Cause you're the best thing, the best thing. You're the best thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing. Best thing.
We zitten nu op de 5 kilometer, 5,12. Volgens mij hebben ze het 5 kilometer bordje verwijderd op het parcours. Want die zag ik even zo snel mogelijk, of zo snel mogelijk, zo snel niet staan. Nou, alweer heerlijk buiten adem. Ja, mijn hartslag zit de laatste tijd veelal rond de 170. Beetje hoog niet. Ik probeer al wat rustiger te lopen. Dat ik het gewoon op een pace van 6 hou. En niet zoals vorige week. Met je met een snelheid van 5,2. Of 5,5. Ja. Want daar is de pace voor. Het is in 5,5 minuut zou dat een kilometer zijn. En nou wil ik dat in 6 minuten doen. Dus ietsje kalmer aan. Ik heb ook nog geen drankpasje gezien. En ik heb wel dorst. Ik hoop dat die zo nog komt. Ik heb ook niet echt op websites of wat dan ook gelezen. Dus ik ben hier maar gewoon heen gegaan. En is daar wat? Nee. Nee. Misschien moeten we het wel zonder doen. Maar oh, wat zal dat speciaal biertje dan lekker gaan smaken. Ja. Als het maar niet weer 9% is zoals vorige week. Dan dat voel je wel, hè? Oeh, dat is wel weer een, ja, dat is wel weer een feestje voor het hoofd. Nou, we hebben nog ongeveer trouwens een runnetje of 4 te gaan dit jaar. Of dit jaar, tot de zomervakantie. Want ja, daarna gaat de vakantietijd in. Ook op Rosso's Running Channel. Het kan zijn dat ik af en toe nog even een wedstrijd doe. De wedstrijden die ik nog heb, dat zijn de halve marathon van Ermelo en daar ga ik de 10 kilometer lopen. Ik heb nog de 4 mijl van Emmen heb ik nog te doen. En er was nog een loop van Koekangen waar ik op ingeschreven sta. Ik geloof dat het die 3 en deze zijn. En dat het dan gebeurd is eventjes. Nou, ik laat jullie niet verder in verveling. En wij gaan nog maar eens even een paar kilometers lopen. Loop maar gezellig mee. En wij spreken elkaar straks bij de volgende pitstop. Yo! And I am left with the darkness of your eyes. And we both know it comes as no surprise. Bring me back to life as the lightning strikes. I'm blinded by your yellow light. Your poison is sweet. You can take me however you like. However you. How could you walk away from me after all of what we said we'd be? Your neck.
gelukkig. Kijk eens even. Een waterpasje. Wat willen we nog meer? Met een banaantje. En een banaantje. Oeh, maar wat verwend hier. Water, banaan, sportdrank. Lekker. Nou, zie mij genieten. Van een beetje Neil Young. Een banaantje. En een beetje water. Het is toch hartstikke gezellig weer. Zo hé. Beetje buiten adem. Even een slokje. Het rennersgoud. Noem ik het ook wel eens. Zit er niet echt een gouden kleurtje aan. Maar dat krijgen we natuurlijk na de run weer. Nou, wij steggelen nog even lekker door. En ik zie jullie straks wel weer bij een volgende stop. Jongens, geniet nog maar even van deze prachtig mooie video.
hopeless fool. I just kept making the same mistakes, yeah. That was until I found you. You became the middle way between getting no love and getting way too much. I pray that you're the one who cares for me. There's enough to keep me safe. Just like the sun, you showed me which way I should go, yeah. Just like the wind, you pulled me up when I was low, oh yeah. This time my hopes are up, cause you got my heart in your hand. And do what you want, what you want, what you want with it, but don't give it back. You stole my heart from me, but it don't mean that you're a thief. You saved me from myself, cause I used to give it out for free. I hope you can keep it safe, keep it locked away, throw away the key. You stole my heart from me, cause it can't be trusted in me. Can't be trusted, can't be trusted, can't be trusted with me. Can't be trusted, can't be trusted, can't be trusted with me. How this can be hard to care, but with you it can't be done. I don't wanna chase a thrill. We zitten nu op de 7,5 kilometer. Het is nog 2,5 te gaan.
En dan hebben we hem gehaald. De loop van de Leidse Rijn. Ja, lekkere loop. Ik ben blij dat er af en toe even wat wolken voor de zon zaten. Dat koelt het lichaam zo lekker af. Ja, en dan, wat hebben we nog meer te vertellen? Nou ja, in ieder geval dat we zijn begonnen in het Maxima Park. Zo heet het park. En ja, ik was zeer verbaasd. Het leek wel op een klein festivalletje. Ik ga dan ook mede de afsluiting maar presenteren. Dat lijkt me toch wel een hele leuke gelegenheid. En ja, ik denk dat ik hier vandaag nog even wat langer vertier. Dus jullie zullen iets langer moeten wachten totdat de video online komt. Want ja, ik ben hier vandaag nog even in Utrecht. Morgen zit ik op een festival in Hellendoorn bij mijn favoriete band Editors. En ja, ik denk dat daarna pas het grote editen gaat beginnen. Ja, en editen, dat duurt nogal lang. Ik ben er tegenwoordig wel een uurtje of 8 tot 10 mee bezig. Nou, dat... en dan met tussenposes natuurlijk. En ja, het is een klusje. En je moet het maar mooi vinden. Maar ja, het is voor mij een prachtige hobby. En hopen dat wij ons werk er snel van kunnen maken. Nou, er rent me alweer veel te veel voorbij. En nou, we hoeven toch nog maar 2,3 kilometer. Wij gaan eens even kijken of wij die in één stuk uit kunnen lopen. Jongens, geniet ervan. En ik ga ervan uit dat ik jullie bij de finish weer spreek. Jodel! Before laughing is
telephone a Saturday night. Ach kijk, had ik nou net zo'n dorst. En daar is weer een klein beetje water. Heerlijk. Andere keren drink ik soms wat te weinig. En ja, dat merk ik toch wel aan mijn strotje. Wat de boel aardig slijmerig van. Mm. Ah. Maar dit is even lekker. Een klein watertje. Kijk eens even. Allemaal vrolijke lopers. Heerlijk aan het genieten. Van deze mooie loop. Nou, wij gaan even verder. Het is ook niet zoveel meer. We hebben nog 1,2 kilometer te gaan. Nou, dat moeten we redden. Ik zie jullie bij de finish. Yo!
Nou, we zijn er bijna. Nog 100 meter. En dan hebben we hem weer gehaald. Heerlijk loopje. Lekker georganiseerd. Mooi festivaletje eromheen. En ik heb de 10 kilometer weer afgelegd. Zie al wat volk is om me heen. Heerlijk. Lekker applausjes. En daar gaan we dan. We hebben er bijna. En daar zijn we dan. Over de finish. Dankjewel. Medaille erbij. Heerlijk. Mooi, Fred. Ik ga wat drinken. En ik zie jullie bij de afsluiting. Dat was hem dan. De loop van de Leidse Rijn. Een heerlijke loop was het, de 10 kilometer. We hebben lekker door de natuur heen gebanjerd. Gelukkig waren alle weggetjes weer verhard. En ik heb hem even wat rustiger aangedaan. Ik heb lekker met een pace van 6 heb ik even gelopen. Zodat de hartslag niet al te hoog zou worden. Nou werd hij wel weer bijna 170. Nou ja, even iets meer trainen, iets minder blessures en het zal wel weer goed komen. Vergeet niet jongens, eventjes subscriben. Like deze video, laat een comment achter en druk even op het belletje. En dan gaan jullie heel veel mooie video's nog zien. Ik heb dorst en we gaan lekker even wat drinken. Maar wat gaan we drinken? Wij hebben hier nat en straf oerbier. Nou, dit is wat. Nat en straf oerbier. Even kijken. Brewed en bottled bij de Dolle Brouwers in België. Nou, dat is toch weer wat. Categorie S. Ik weet niet wat ze in België daarmee bedoelen. Maar ja, even kijken wat erin zit. 9% alcohol. Ze kiezen ze wel weer voor me uit, hè. Moet je weer zo'n zwaar biertje drinken waar niet eens een uitleg achterop staat. Oh, hier voorop. Ingrediënten. Water bevat gerstemout, hopbellen. Het is geen hop, het zijn hopbellen nu. Gist, suiker, hergist in de fles, niet gefilterd. Nou, en dat is het hem. Hij is behoorlijk gehergist. Ik ben benieuwd hoe die gaat smaken. Wij gaan hem eens even openplappen. Zo, het is weer begonnen. Het is bijna vakantie. Zie je nou wel? De plapbiertjes doen het weer. Nou jongens, tot volgende week bij de halve marathon van Ermelo, waar ik de 10 kilometer ga doen. En wij zien elkaar daar weer. Ik ga even lekker genieten. Oh, deze is wel heel erg lekker. Het kan mij helemaal geen drol schelen dat deze 9% alcohol bevat. Hij smaakt als nooit tevoren. Lekker biertje. Deze zou voor mij echt wel een dikke 8 krijgen. Heerlijk. En misschien ga ik daar ooit nog even mee beginnen met een puntensysteem. Dan kunnen we gewoon de biertjes kunnen we categoriseren per punt. Zou hartstikke mooi zijn natuurlijk. Jongens, ik zeg jullie, geniet van het weekend, geniet van de week en geniet van het leven. Ik ga genieten van dit prachtig mooie festival. Yo! Oké, mooi mannen. Heel veel vleesje eruit. Deze dame ook.